allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe action video. Dit keer gaan we weer naar de action in Bilthoven bij mij om de hoek. Ik begin altijd even bij de weekaanbiedingen en dit keer zien we dit metalen rek waar ze magazines op hebben hangen, maar je kunt hem natuurlijk ook voor handdoeken of wat dan ook gebruiken. En dit rek is €13,95. Dan nog een metalen rek, maar dan meer met plankjes, leuk om ergens neer te zetten. Kun je natuurlijk voor van alles en nog wat gebruiken en deze is €24,95. Dan hebben ze hier van die geurzakjes, die zijn handig om ergens in de kast te leggen. Maar ook ideaal voor je in je koffer voor op vakantie dat alles lekker fris blijft voor €46. En dan hebben ze lekkere geurkaarsen, deze is met magnolia en ze hebben ook fresh cotton en kersen. En deze geurkaarsen zijn €1,49. Dan deze leuke pastelkrijtjes. Dit zijn hele zachte kleurtjes. Deze krijtjes kan je gewoon mee krijten, maar ook echt met waterverf. Dus met een kwastje met een beetje water erbij kun je er echt mee verven ook. En dit zijn de wat fellere kleuren. En er zitten 10 krijtjes in voor €1,99. Dan even ander krijt. Dit is haarkrijt. Nog nooit van gehoord, maar ik zag het ineens liggen. En het ziet er wel erg gezellig uit. Er zitten ook van die haarschuifjes bij. Schuifspeldjes zeg maar. En ze hebben twee verschillende kleursetjes. Hier zit dan ook geel bij. En er zal uitgebreid bij staan hoe het werkt. En het kost €1,99 voor zo'n setje. Dan hier zo'n make-up sponsje. Maar dat is wel handig, want hier zit ook gelijk een houdertje bij. Want die dingen worden altijd een beetje vochtig. En voor 89 cent heb je zo'n setje. Dit is een dingetje om aan je telefoon te hangen. Dat past bij elk hoesje wat je ook maar hebt. Dan kan je hem tussen klikken. En dan kan je het kort om je nek doen en dan heb je je telefoon altijd veilig bij je voor 99 cent. Deze is voor je Apple Watch, dat is een soort protector zeg maar. En die heb je dus in allerlei verschillende maten, want iedereen heeft natuurlijk een ander soort Apple Watch. Voor iedere maat is er zo'n hoesje. Een screen protector heet het, ja. €1,69. Dit is een key finder met Bluetooth, dan kan je dus je verbinden met je telefoon en dan kan je dus altijd zien waar je sleutels zijn, maar je kunt het ook voor iets anders gebruiken zoals je ziet. Dus het heeft voor meerdere dingen een goede functie. En deze is €2,29. Dit is zo'n tripod van Grundig. Daar kan je zowel je camera als je smartphone inzetten. En dan kan je lekker filmen, zet je hem in een hoekje voor €2,99. Dit is super schattig, een soort koffertje met allerlei kleine meubeltjes die je dus zelf helemaal in elkaar gaat zetten. Dan maak je dus een heel leuk tafereeltje eigenlijk in het koffertje. En hier zie je dus hoe je dat stoeltje bijvoorbeeld in elkaar zet. En je hebt er ook nog een koffie-express van, dat is weer een andere. En aan deze kant laten ze zien hoe je het plantje in elkaar zet. Maar zo zitten dus overal verschillende beschrijvingen van hoe je alles in elkaar kan zetten. Voor €5,95. Dan gaan we verder naar de snijmallen of de dies, cutting dies, hoe je het noemen wil. Hier zit zo'n leuk randje langs. Allerlei leuke vormpjes, hartjes, ovaal, vierkant, rechthoek. En dit zijn ook hele leuke blaadjes. Super leuk om met mooie bloemetjes te combineren. Al die snijmallen zijn €2,99. Dan zag ik deze leuke kralendoos met allemaal letterkralen en leuke gewone kraaltjes. En van die smileys onderin. Ziet er echt super leuk uit, al die verschillende kleurtjes. Maar hieronder zag ik nog een ander doosje. Die vond ik eigenlijk nog leuker, want die heeft van die gele smileys. En een smiley hoort toch eigenlijk geel te zijn? Dat is gewoon, ja, dat vind ik gewoon heel leuk. Je ziet heel veel armbandjes die overal verkocht worden, maar hier kan je ze lekker zelf maken in een doos voor €3,99. Dan heb je hier van die opbergdozen voor papieren, voor knutselspullen. Dit is een beetje een wat kleiner formaat. Lekkere neutrale kleur. Een beetje A5 formaat is dit. Even kijken, deze is 26 bij 17 centimeter. En die is €1,99. En als je dus meer een A4 formaat neemt, dan is die €2,99. En zoals je ziet heb je verschillende kleuren. Dan zag ik deze pennen. Die zien er ook erg vrolijk uit. En meestal schrijven de pennen van de Action ook wel erg lekker. Hier heb je nog een setje in roze.
En hier misschien meer voor een wat stoerdere meid of een jongen. En deze zijn 99 cent voor 4 pennen. Alles hele leuke nieuwe notitieboekjes. En het leuke hiervan is dat ze met een gouden spiraal zijn. Meestal is het altijd zilver. Deze is ook heel leuk met zo'n gouden blad met een beetje glitters. Dit boekje heeft dan wel een zilveren spiraal, maar ook allemaal zilveren glitterstipjes. En deze is weer met goud met een soort flamingo. En deze boekjes zijn €1,99. Dan een mooie set fineliners. Er zitten mooie heldere kleuren in. Er zitten 10 fineliners in. Dat is een goed merk ook. En deze zijn €3,99. Dit leuke dienblad is heel klein, maar is wel erg leuk. Ook voor in de badkamer of voor leuke kaarsjes of wat dan ook. En deze is €2,59. Deze is handig voor op de bank. Dan kan je hem over de leuning doen en dan kan je daar stabiel een glas of een koffiemok of wat dan ook opzetten. En deze is €2,99, is van de bamboe. Hier heb je superleuke cakevormpjes in de vorm van een beertje. Erg leuk als je je verveelt in de vakantie. Ga je lekker cakejes bakken als het een beetje een regenachtige middag is. En deze zijn €1,69. Dan hebben ze hier superleuke openers. Een ananasje, een flamingo. Een ijsje, die vind ik ook erg leuk. En ze hebben ook nog een haai. Erg leuk, zijn 92 cent. Dan zag ik heel veel verschillende leuke kinderdekbed overtrekken. Deze zie je op de foto niet heel goed, maar aan de achterkant wel. Kijk, die is met allemaal gekleurde stipjes, ook erg leuk. Hier echt een beetje een jongensdekbed. En nog eentje met dino's. Met groen en wit, ook leuk. Mooie kleur groen ook. En dit is dus allemaal 1,40 bij 2 meter, dus voor een 1-persoonsbed. En hier heb je nog een leuke set met lekker zomerse kleuren met ananasjes erop. Geel en wit. En deze zijn allemaal €9,95 per stuk. Dan zijn dit ideale hammamdoeken. Ga je nou op vakantie en wil je niet zo'n groot strandlaken mee, zodat heel je koffer al vol zit. Dan zijn deze ideaal. Die zijn lekker dun, maar wel lekker groot. Je hebt ze in allerlei verschillende kleuren. En ze zijn €3,99. Zag ik hier van die hele schattige kleine portemonneetjes. Je kan hem nog ergens aanklikken, want er zit zo'n sleutelringetje, of tenminste zo'n kliksysteem zit eraan. Met allerlei verschillende leuke printen. Zebra, panterprint. €1,39 zijn ze. Deze set zijn allemaal losse bakjes. Het lijkt misschien één geheel, maar het zijn losse bakjes. Ideaal voor knutselspullen, make-up, noem het maar op, om alles netjes te organiseren. En deze zijn nu maar €2,12. Die waren altijd €3,33. Dan hier heb ik nog nooit eerder bij de Action gezien, maar dit is een elektrische ballonpomp. En dat is natuurlijk ideaal. Je zet je ballon erop en hij vult zich vanzelf. En deze is €12,95. Dat is echt voor latexballonnen. Maar je kunt natuurlijk ook nog heel ouderwets gewoon zo'n handpompje gebruiken. Die verkopen ze ook gewoon. En die zijn er in 3 verschillende kleuren. Groen, rood en blauw. Voor 99 cent. Dan kijk ik ook altijd even bij het cadeaupapier. Dit is een hele leuke rol met zebra, olifant en giraffen. Deze is ook nieuw met allemaal gekleurde stipjes. Ook heel leuk. Dan hebben we hier een met een beetje paarsachtige bloemetjes. Hier een met een soort streepjes en leuke kleurtjes. En als laatste vond ik deze nog. Die is echt voor een verjaardag. Ook erg leuk. 89 cent zijn ze per rol. Dan ging ik verder naar de puzzels. Mijn moeder puzzelt heel graag. Ze hadden hier een met allerlei watervallen. Een puzzel met 3 fietsen met allemaal bloemen. Sorry, 2 fietsen en 3 bloemen. En hier een heel mooi Italiaans-achtig tafereeltje. Die is ook erg mooi. En deze puzzels zijn €3,79. Inmiddels ben ik terug van de Action. En ik heb weer een aantal dingen gekocht. Ik zal jullie eens even laten zien wat ik heb meegenomen. Kassenbon erbij. Als eerste nam ik deze doos, deze opbergdoos mee. Kan je hier even op het labeltje schrijven wat erin zit.
En ik ga deze waarschijnlijk gebruiken voor knutselspullen, stickertjes, dat soort dingen. En een lekker neutrale kleur, dus dat past leuk bij mijn andere doos die ik al heb. En deze doos was €1,99. En dit is een A5 formaat ongeveer. Dan het volgende artikel, de Keyfinder. Hij is dus eigenlijk om je sleutels te zoeken. Die ben ik ook heel vaak kwijt. Maar er staat ook bij trackpads. Dus je kan hem ook bijvoorbeeld om je huisdier doen. Om te kijken waar je huisdier is. Dat je hem kan traceren via Bluetooth. Maar je kunt hem ook bijvoorbeeld in een tas doen. Dus stel je gaat op vakantie en je doet deze in je koffer. Dan kun je dus zien waar je koffer is. Dan weet ik dat sommige vliegtuigmaatschappijen daar niet zo blij mee zijn. Dus dan moet je wel even nakijken of dat mag. Maar ik wil dit wel eens gaan proberen. En deze locatietrekker met Bluetooth is €2,29. Dan kwam ik deze pennen tegen. Ik heb al vaker pennen van de Action gehad. En ik moet zeggen, ze schrijven super fijn. Althans, pennen die hierop lijken heb ik. En ik hoop dat deze weer net zo fijn schrijven. Ze houden in ieder geval lekker vast. Want sommige pennen zijn heel dun of juist heel breed. Maar dit is een beetje zo'n gemiddelde maat. Met een leuk zomersprintje. En hier heb je dus 4 balpennen voor 99 cent. Verder nam ik dit stickervel mee. Ik heb deze al eerder gehad. En het zijn super leuke stickers. Ik gebruik ze in mijn bullet journal. En ik begin binnenkort aan een nieuwe. Want mijn oude bullet journal is bijna vol. En dan vind ik het wel leuk om die stickers nog een keer te gebruiken. Want dit zijn echt een beetje stickers in de stijl waar ik wel van hou. En zo'n velletje stickers is 89 cent. En dan heb je dus 2 velletjes. Dan nam ik deze puzzel mee met 1000 stukjes. Mijn moeder is echt gek op puzzelen. En dat doet ze echt iedere middag eventjes. Ze heeft zo'n grote map waar ze in bewaart. En ze heeft eigenlijk alle soorten puzzels al wel een keer gemaakt. Dus ik ben altijd op zoek naar iets wat ze nog niet gemaakt heeft. En ik kwam deze tegen bij de Action. En deze puzzel was €3,79. Dus voor dat geld is het zeker leuk om te gaan proberen. En hij heeft ook echt wel een beetje zomerse uitstraling, vind ik. Dus ik denk dat ze daar wel blij mee is. Dan heb ik deze gekocht. Van Grundig, zo'n tripod. Die kan je dus op verschillende manieren neerzetten. Dit kan je zo wijd uitzetten. En dan kun je dus zowel je camera als je telefoon erin doen. En dat is natuurlijk super handig als je even snel iets wil filmen. Of als je op vakantie bent, zet je hem even ergens neer en dan kun je leuk filmen. En deze was €2,99. Dan nam ik deze brillenkoker mee voor mijn zoon. Hij had zijn bril gewoon los in zijn rugtas. Dus ik dacht, laat ik even snel nog een bril koken. Want dan zit zijn bril tenminste veilig. Dus zo zonde als hij helemaal allemaal krassen krijgt. Volgens mij was deze €1,99. Maar dat weet ik niet zeker, want deze had ik vanochtend al gauw even gehaald. En ik zie het bonnetje nergens. Maar het was in ieder geval niet heel duur. Dan nam ik deze 2 snijballetjes mee. Hier dus een alfabetje. Daar had ik het laatst al een keer over. Dat ze die echt wel hebben bij de Action. Je moet altijd even goed overal tussen zoeken, want er ligt heel veel. Maar dit zijn hele leuke kleine schattige lettertjes. En die had ik even nodig omdat ik nog een geslaagd kaartje voor iemand wilde maken. En de geslaagd kaartjes zijn inmiddels al allemaal uit de schappen gehaald, want dat is al even geleden. Maar mijn schoonzoon die heeft nog een diploma gehaald. Dus ik dacht, ik maak even zelf een geslaagd kaartje voor aan zijn cadeautje. Ik had een cadeaubon voor hem gekocht. En ik zal jullie zo even laten zien hoe dat geworden is. En dan deze. Dit zijn allemaal blaadjes. Ik heb zelf heel veel verschillende bloemensnijmallen. Maar het is altijd leuk om daar ook zo'n blaadje bij te doen. En hier heb je allerlei verschillende vormpjes. Dus dat is wel heel leuk om een bloemetje compleet te maken met een beetje groen erbij. Dus die nam ik ook mee. En die snijmallen die zijn €2,99 per setje. En als laatste nam ik deze nog mee. Dit zijn een soort zijde krijtjes. Ik heb ze nog nooit eerder gehad. Je kan ze ook met watercolor gebruiken. Een soort waterverfachtige krijtjes. Dus ik ben erg benieuwd. Nou, hier zitten dus een beetje leuke pastelkleurtjes in. En ik ben heel benieuwd hoe ze bevallen. En deze krijtjes waren €1,99. Dan is dit dus alles wat ik dit keer meenam bij de Action. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Mochten jullie nou willen dat ik een video maak met wat meer knutselspullen waarin ik laat zien hoe ik het gebruik, laat het dan even weten in de comments. En dan zie ik jullie graag weer bij mijn volgende video. Bye bye!